mailbestand. Heb jij toegang tot geheel Arnhem en omstreken? Nou ja, voor Arnhem en omstreken kunnen we natuurlijk sowieso Arnhem Direct inzetten. Arnhem Direct ken je, hè? Dat is onze site waar wij eigenlijk al het nieuws over Arnhem neerzetten. En dat heeft toch sowieso een paar duizend bezoekers per dag. Dus wat we zouden kunnen doen is een item over landgoed Ridderover op Arnhem Direct zetten. Met het mooiste pand van Nederland? Met het mooiste pand dat jij meedoet met het programma. Dat lijkt me toch. Dus dat is sowieso. Wat ik daarnaast zou doen als ik jou was, is sowieso die site ook aanmelden bij verschillende stadpagina's. Zorgen dat het in de zoekmachines vindbaar is. Dus al dat soort zaken, dat je zelf ook meer promotie wil. Nou, ik ben een bouwer. Kun jij dat doen voor mij? Want ik weet behoorlijk niet hoe. Ja, nee, dat kunnen we zeker wel helpen. Dus Ja? ja, nee. Zal fijn zijn. Ja. Oké. Ja, voor de rest vind ik het een mooie site. Ja, nee, prima. Moeten we zo meteen uit met Onno gaan zitten, want dat fotoalbum is echt wat je even goed moet afstemmen. Hij staat ook op bij